sim, eigenlijk in ter minha vida. Então, ik kon je weer een parte die minha vida, compreender? Wat amana se kinana, dat is overduidelijk. Den comissamento, não como não estava de dor como está em preto, tuurlijk. Pero ik was não estava de issue. Na minha escola, eu não estava de issue. Ik was sabira issue, ora me estava de maneira 14, 15 jaar. Me estava na escola, me estava de gymnasium. Nou ja, dan zit je al met een paar... dan hoor je bij een soort buitencategorie. En toen ik was ook met Sabira maar zichtbaar. En toen ging het maar zie je echt hoe ging het doen aan mijn schouderklopjes. Pero nangta en not real in de zin van si botinko bij bisami kuta hopi bom di mi kumidasi gymnasium. Was zo pa boende nang Judabu tá moeilijk, of bosna não te lesa Koran, of bosna não tem boek na casa. E ora me não que bo compliment, comida si bom, si bota pensa of si bo beeld die mi hende nang of die mi cultura of die mi omgeving ta asina low. Anto que coisa é assim Cubo? Eigenlijk ik gooi me te keren ku fei en moment maar comisa realizar que whatever I do, no matter how high I jump and how high I get, que certa gente não te mirami como volwaardig. Dus it will never be enough. Então, laten we zeggen, Adura, zeker 20 anos mais, prometo me a realizar que e não me será suficiente para não, e me será suficiente para mim mesmo. Yes. Pero in those 20 years, que that jump, reach higher, diz para mim, prova que nós está worth it, que nós por papel bom, que nós por estudia, que nós está bonita, que nós por baile, que nós por canta, etc. Yeah. E criticar na Cubahanha, ku op een. Mas sentido também discriminar e não na maneira com a crítica estava também of a crítica estava se acriba bo para que coisa moeilijk passou hopia crítica que tem verdade de também pele com poison extra boa como maneira dus tá hopi moeilijk para scheid ou assim onderscheid que parte de crítica, tá opbouwende kritiek of tá outra coisa, tá rol. Pero tava de hopi gente que gewoon letterlijk avisa tá disgrace que o NPO aduna gente preto of macaco preto platform assim aqui. En dat was wel de eerste keer que a Miami zo in your face palavra machaduro mesmo, como pensa, wow, ok. Of ze zit er alleen maar, ze zit er met haar zwarte bek, alleen maar omdat ze zwart is en ze kan niks en het gaat hem nooit lukken, die zwarte aap, ze moet terug naar het eigen land. Assim, ik kon aan taba keda bini. Pero die party die EO kom nang avang boop. Taba dat ding manier mucho hammer kuda entender com media zaken. Então, eu estava a chamar-me de vez em quando, puntrami, sim, me que papo erover. Pero, goed bedoeld, ik kon je nou echt ajudar. Dit was een hele zware les in mijn leven, snap je? Dit is een moment geweest waar ik er ook achter kwam van... je moet soms zelf gaan zoeken naar de hulp die je nodig hebt. Porque guarda tem rende bisabo e cosco porque tende of e cosco bota pulbo true pero ma pensa di stop? Ma pensa sim, den comissamento seguro. Sim. Zeker. De eerste paar maanden hoop ik bij mij dat het echt ouwe na wowo. Maar die nou, ik ook dit is te heavy. Zo, si bota sintiku hende na nota gunbo
bo groei, eu ahorita hopi moeilijk. Então, uma vira inseguro. Então, me acordo com Humberto Abissami, bo problema nota ku bonota journalist, of bonoting studie, of bonoting de Hilversumse maniertjes. Dat is allemaal te leren. Bo problema da ku bota te onzeker. En als je onzeker bent, dan is zelfs een ijsje eten moeilijk. En toen ik wil dan wordt dat echt je hebt gelijk. En daar is ook iets veranderd voor mij toen hij dat tegen mij zei. Het heeft met onzekerheid te maken. Pas zo, je hoeft niet de beste te zijn in iets. Pero si keer den moment, dan zit je er al zoveel relaxter. Dan bono te doen een de chance panang bij kik ribabo. Dan ta kik, pero as long as you believe I'm here and I'm supposed to be here, dan valt er een hele hoop mensen af. Dus om hele manier, bestia, dan te holebo onzekerheid. Pero cultuur mi mes te felicitavo, paso ba cresce, mas a hopi mes den borol. Dank je. Anto, mi ta kere ko woki noti nada pastobo mas. Nou ja, ik ben groeiende, zoekende, hè, paso. Ainda tem opicos como pocinha, duidelijk. Awaki echt comissa assim, tiwak. Je moet je voorstellen, hè, met de commissie kosten zien aqui. Anto, met de blote wish, hope, ku hopi hende te sak CD of skip boekie, panan papia, na ons programma. Anto, dat is mijn ding. Awakia passa, COVID-19. Dus aan Miami, en tot midden dinsdag, hè, persconferentiedag. Amigo Thijs, mas com 35 persconferenties bij nou. Aten ons shit door, met onze pen en papier meeschrijven, stress, een jaar lang. Dus iedereen die met muziek, kunst, kiko, toen ik kon my type of things, gone. Pero mita anya tambe ku Thijs ta vang bobong op como partner. Is dat een steun para mim? En toen, wat heel leuk is, sino, si eta bata een steun para mim, en toen is soort een steun para mim, ik kost nog voor een workout 1,5 jaar. Dus mesteting unbalance en alles. En toen, we reached that point. Vorige zomer al, maar kom je zien, die certo kost, het is super, hoe zeg je het, incómodo. Kunang, dus certo topico, hende, gewoon, it is not his thing. En toen een naam maar zien, he needs me too. Wat je vanka, boting un yu di criança, foi ora botata hopi jong, e boting boting un yu, tambe awo. Sim, sempre me assim, de maneira, me tava assim, me oefentijd. Me para oefen, me moederrol, no solamente riba Bernice, kuta me inderdaad mijn adoptiekind in Ghana, pero eigenlijk denk mijn karakter en mama dat denk mijn karakter. Dus dat zit gewoon in mij, pero pata een mama die me, you natural zoals dat heet, dat is toch wel heel bijzonder hoor. Pero esse pa ami tá mi biggest achievement. Pa mi mira ku mi yuta cresce anto tem confiança no mundo, anto eta sinti su mes bom, anto eta evolve. Eta canta. Sim, eu gosto canta, ik bij kinderen voor kinderen, ik bij The Voice. Bota ambassadrice também para Plan Nederland. Sim, klopt. We proberen eigenlijk quizás studie commissie orthopedagogiek, me por maneira se koos kunet toch ding organisatie meneer Plan Nederland. En in het kort Plan Nederland lucha pa meisjesrechten moet je moe zeker ding hopi país na Afrika, pero ook in India, otro lugar também. Van huis uit ding dan cultuur, nan nota haya oportunidad panang by school of panang bira lo que nanke hasi to choose your own husband and to be the boss of your own body. Yung rechten kunos nota ni pensa erover. Ting hopi mucha moe de mundo ku
ja, die krijgen dat niet, die hebben dat niet. En to planeten dan te lucha pa moet je winnen. En dat is iets wat ik al heel lang doe. Kita mo relasyon ko Corso? Ha! Mooie vraag, Oriaka! Mijn relatie met Curaçao. Wow! Oh, en dat allemaal kort, hè? Oké. Curaçao, sempre, tabata, paami, kos mané, kos tabata, heel dichtbij, maar ook ver weg. Hoppie vertrouwd, maar ook een mysterie. Why? Paso, mi mayonan tadi Curaçao, dus ami letterlijk, ma lanta estreki nang sinta nang kos di Curaçao, comida di Curaçao. Mi wela te manda yen kos panos, nos te usa yen kos kunat usa inanang. Dus voor mijn gevoel was het heel dichtbij. At the same time, ami no taba tabay Curaçao, mi tata taba tabay kasi tu ay timbia undi otro mucho nan tabay, pero ami no taba tabay te druk of studie of yen kos. Dus voor mij werd het op een gegeven moment een soort trauma. Ik dacht dat echt sonja com Curaçao. En toen sonja, ik walk in mijn haar, maar in that time, oh my god, een klein voorbeeld, met de sonja com riba un boto, en toen boto ta bayendo Curaçao. En toen met de gente ta canta, en toen nan tudo na barco, te zwaai, in de color heel vesti, ook met mooie strikken. Ato met de jega, pero e boto no ta jega. Ato gewoon met de keta zwaai, ato de keta zwaai, ato gewoon met de passa bij Curaçao. Maar sonha, ik kon echt shingbia. Of met de canando, dingen solo di Curaçao. Ato met de echt goza. Ato ineens tingelingelingeling. Ato met de pira, niet alleen 5 naar Amsterdam. Ato met de echt, where am I? At that time, ik heb het ding 27 ai, 26 of 27 ai. En toen, met mijn mama nog, het is echt de hoogste tijd. Ik weet niet waarom, maar it is calling me. It is calling me. Pero que me namucha nunca mo nabay? No, nunca me nabay. Ja, gewoon, met de keren dan weten, een kwestie, een financiële kwestie, kon ons mister maak keuzes, kind erbij. Boso no taba te breed. Nee, helemaal niet. Nee, helemaal niet. Pero, dus, pero vos no estaba papiamento tampoco. E estava com minha mama sempre papiamento conosco, pero não se vai responder. Na holandês. Então, dia, nós se vai echt, muito chiquito, dois primos de Curaçao, que da seca nós. Então, minha mama disse, ja, jullie kunnen gaan buiten spelen, maar ze praten geen papiamento. Então, ze vai para fora, ze quer para fora, maar 3 horas, ora não se chega para dentro, estava no papiamento. Dus ik kon wachten een vlammetje op, maar zo werkt het wel met papiamento. Je moet het doen als je in Nederland bent geboren en je hebt het niet gepraat constant. Dan manier een vlammetje, en de ora mi vai Curaçao, ora mi queda Curaçao, parecimão, mi taia e flow, tiki. Pero bota papiamento. Eu sei, me quer. Por que estava tabo ídolo não? De vida real, mi mama, mi abuela, logisch, turimue, fuerte de mi vida, pero de maneira, ja, Diana Ross, Minnie Riperton, pero também, in a way, Oprah Winfrey, eigenlijk die hopiende. Pero Diana Ross, de ungi is zo'n mas importante para mim, sim. Zijn verhaal, zijn doorzettingsvermogen. Dus in dat ding, ik boos com outro gente, dat ding. Então, ik zei dat een koos aan mij sempre aan mij hold on, ziet hij mij bekrachten. Paso aan mij dan betekent een koos nu in de dingen stem, meneer aan mij. Minot canta meneer toer, hende preto ta canta. Minot echt, si botende mi canta, oh ja, dat Jovanka. Odd voice. Então, ik dan betekent een boos een beetje estranho, een beetje out of the ordinary. Ela meneer echt omarm, zo unique selling points. En dat is zo inspirerend, echt. Maar wat decidi de fazer theatertour na sua honor? Sim. Então, sim. COVID abini é coisa para. Mita vai seguir com januari. Lobo iba é teatertour em Curaçao? Si
A situação estabilizar tiki, me tá zeker geïnteresseerd para me vir assim a show na Costa. ¿Por qué más un saludo? Ja, saludo para todos nang wak of kutawak. Todos nang simplesmente dúvida of vrees of belemmering para kost de na vida não te querer quizás te hoog gegrepen of ninguém lo comprende of não por para todos não me que bisabo se você quer de Deus of não se te quer de Deus pero everything is possible quer de momento hold on se hope hende bisabo you can't do it that might be a sign that you can. Assim na boa mira, escuta, kung nota pa sobra bota popular o bota den spotlight tanifica com turcosta color de rosa. Ita espera que bo escuta e toma consejo nan ku Giovanka aduna cada de nós awe. Ita conta kubo para nos próximo episódio. Cuida curpa. Tchau.